Hele goede avond, welkom bij Terzake. Amerika gaat vandaag naar de stembus. Ook het vertrouwen in het systeem is een thema. And that's one of the reasons that he lost, is because there are a large number of people who did not appreciate the president and their example. And I know my phone's ringing, and that's probably Trump texting me right now, telling me that that I'm feeding the Belgians a bunch of hogwash. Caleb, take this for me. That a boy. Thomas de Graeve praat ons bij vanuit Atlanta. Kan of wil Europa migratie niet menselijk organiseren? EU-commissaris Ylva Johansson is onze gast. Heb je weer ontmoet, Christine? Na al die lange dagen. Wil Verdi is overleden, pionier van de kleinkunst in Vlaanderen en wegbereider voor holibies in ons land. Iedereen keek daar echt ook naar op. En ik moet zeggen, ik ook, want ik heb dat dan met hem er vaak over gehad. En hij zei tegen mij, Koen, je moet dat niet verzwijgen, je moet daarmee naar buiten komen. Oké, kost het een beetje werk en kost het een beetje moeite. Er is een steen van uw hart die weg is. Het is dinsdag 8 november, dit is Terzake. We're the United States of America. And there's nothing beyond our capacity. So vote. Get out to vote and win. Vote, vote, vote. In Amerika wordt vandaag gestemd voor een nieuw parlement. Het volledige lagerhuis en een deel van de Senaat. Maar er worden ook gouverneurs verkozen en allerlei andere openbare functies. De strijd gaat tussen democraten en Republikeinen. Maar binnen de Republikeinse partij ook tussen Trump-aanhangers en Republikeinen die vinden dat je niet kunt roepen dat president Biden 2 jaar geleden de verkiezing gestolen heeft, omdat intussen vaststaat dat dat niet zo is. Met name in Arizona is die spanning binnen het Republikeinse kamp voelbaar. Thomas de Graeve. All right. Well, good morning, everyone. For those of you I haven't met before, my name is Bill Gates. For some reason, we thought it might be good to talk about elections today. Recorder Richard, thank you for joining us today. Bill Gates en Stephen Richer, de twee Republikeinen die de verkiezingen in goede banen moeten leiden in Maricopa County in Arizona. Ze houden een infosessie over hoe alles verloopt. En daar zijn wel wat mensen in geïnteresseerd. Everyone's obsessed with Maricopa County. Why is everyone obsessed with Maricopa County? I sometimes wish they weren't so obsessed with Maricopa County. De obsessie begon 2 jaar geleden, op de dag van de presidentsverkiezingen. Toen bleek dat Joe Biden hier afstevende op de overwinning. The Fox News Decision Desk is calling Arizona for Joe Biden. That is a big get for the Biden campaign. We started having people showing up at our ballot tabulation center while they were still counting the votes, like Alex Jones, so the famous conspiracy theorist. And no matter what happens here, we fight on to the end. We never give up. We never back down, because the price of submission is slavery and hell for our children. And we're gonna win. That's when I knew that this was going to be something we had never seen before. Count the votes! Count the votes! De stemmen werden geteld. Biden won. Kan niet, zeiden de Trump-aanhangers. And that's when we started to see things on social media, and then also started getting phone calls in, very violent people calling and saying that they were going to kill the members of the Board of Supervisors, they were going to kill our family members, that I deserved an Alabama necktie, which is like a lynching, being hung. De Republikeinse Senaat in Arizona beval een hertelling, maar de leugens en bedreigingen bleven komen. Deze Republikeinen besloten er tegenin te gaan. When they started targeting people in our office, people who were non-public facing employees, accusing them of breaking the law, directly targeting them on social media, that's at the point at which it was like, okay, this is enough. We need to start pushing back against this. Stephen Richer publiceerde een open brief in de hoop een einde te stellen aan alle ongefundeerde theorieën.
I have been accused of inserting fake ballots delivered from a South Korean plane. Supervisor Hickman has even been accused of feeding ballots to hundreds of thousands of chickens at his farm and then purposefully incinerating them. Richer en Gates waren niet de enige Republikeinen in Arizona die ingingen tegen de leugens over de verkiezingen. I still get emails that they're nasty and somewhat threatening. Occasionally someone will remind me that I committed treason and that the result of treason is death. And I think that's kind of a threat. Rusty Bowers, Republikeinse voorzitter van het Huis van Afgevaardigden in Arizona. Hij getuigde in juni voor de 6 januari-commissie in Washington, D.C. over de druk die hij ondervond om de verkiezingsresultaten in Arizona in het voordeel van Trump te draaien. I do not want to be a winner by cheating. I will not play with laws I swore allegiance to. President Trump belde Bowers persoonlijk op om druk te zetten. I just said, I got to set the table here. You know, I voted for you. I supported you. I was on the stage with you. I walked for you. I will do nothing illegal for you. Ook Bowers kreeg vele bedreigingen en na zijn getuigenis keerde zijn partij zich tegen hem. Bij de Republikeinse voorverkiezingen dit jaar voerde oud-president Trump actief campagne tegen hem. Rusty Bowers is a rhino coward who participated against the Republican Party in the totally partisan unselect committee. You know, Mr. Trump is a unique person. And one thing he does is he doesn't forget. And so he's retaliatory. En het had gevolgen. Bowers verloor zijn race van de kandidaat die door Trump werd gesteund. Vanaf januari zit zijn politieke carrière erop. Maar spijt heeft hij niet. Knowing what you know now, having lost your primary, you wouldn't have made another choice. It was the right thing to do and it's still the right thing to do. De greep die Donald Trump nog steeds heeft op de Republikeinse partij is in Arizona erg goed te merken. Alle kandidaten voor de belangrijke posten werden door hem gesteund. Kari Lake bijvoorbeeld, kandidaat-gouverneur. Kari Lake was a local TV news anchor in Phoenix. So she comes from the media world, as Donald Trump did, and Donald Trump has endorsed her, and she's very proud of that endorsement. Thank you so much, President Trump. Do we love this man or what? Blake Masters wil senator worden voor Arizona. Hij neemt het op tegen zittend democratisch senator Mark Kelly. Blake Masters, like Kari Lake, is very young, very energetic, has made some rather ideologically extreme comments in the past, particularly regarding things like abortion. Blake Masters has my complete and total endorsement. I'm Blake Masters and I approve this message. Wat deze twee kandidaten gemeen hebben is dat ze niet per se geloven dat de vorige verkiezingen eerlijk waren. If Trump won the way that Biden did, I would have a problem with it. We just need to prove it. We need to prove that this election was won fair and square. She will not say that Donald Trump lost the election, which he did, so she's sort of peddling some misinformation about the electoral results. En dan is er nog Mark Finchem. Hij wil Secretary of State worden. The Secretary of State is responsible for overseeing secure and accurate elections. The office certifies voting equipment, candidates, and ballot measures. I want to make sure that we have secure, fair, open and transparent elections. Maar Finchem wordt gelinkt aan de extreemrechtse organisatie Oath Keepers en was aanwezig bij de bestorming van het Capitool. Mark Finchem has been denying the election for a long time. He claims that he's going to try to make the election results more safe, which many people are viewing as potentially disenfranchising voters, potentially overruling the voters' will. And yes, it's extremely concerning, I think, to a lot of voters. Hoe hard Richer, Gates en Bowers de voorbije jaren ook geprobeerd hebben om de onwaarheden te weerleggen, toch zitten ze nu in een situatie waar de kandidaten van hun eigen partij hen volop tegenspreken. It's sad to me whenever anyone still believes that the 2020 election was stolen after all the court cases, all the audits, all the tests, all the things that I've written. I'm disappointed. I'm very disappointed. They do not represent truth. And I'm hopeful that we will go through some period of correction. It may be painful, but we need to go through that.
These folks should know better. I think they do know better. And I've called upon my fellow Republicans over and over again to start saying the truth again when it comes to elections. As Republicans, we need to be able to stand for something other than conspiracy theories. Het wantrouwen is nog steeds springlevend in Arizona. Burgers voelen de nood om zelf in actie te komen. 2 gentlemen recently showed up at one of our election drop boxes. Mark Fincham, just in the last week, said people need to go and protect the drop boxes because Maricopa County isn't. Nothing could be farther from the truth. I look at, where we are and where we're headed. De sheriff hier heeft de manschappen tekort om intimidatie te verhinderen en de verkiezingen veilig te laten verlopen. We will treat that facility like it's Fort Knox. Every vote is a bar of gold. And you are not going to disrupt the process. You're not going to undermine it. You're not going to hurt people. You're not going to intimidate voters. And we're just not going to stand for it. Het lijkt een moeilijke situatie voor deze Republikeinen. Als de kandidaten van hun partij winnen, zullen ze moeten samenwerken met mensen die de integriteit van hun werk in twijfel trekken. And if they continue to push, we will reach a breaking point. So that's what's on the line here. And I look to them to do the right thing once the election's over. If these candidates lose next week, which I think might be a good thing, then what? Then it all kicks back again. And you think, how old does this get and how quick? I mean, there's a lot of people who are very tired of this. Very tired. I would be one of them. Thomas de Graeve is nog altijd in de VS, in Atlanta. Goedenavond, Thomas. Als je dit ziet, dan kun je toch alleen maar concluderen dat de Republikeinse partij diep verdeeld is. Ja, en toch is dat niet echt zo. Of tenminste, dat zie je niet. Want de mensen die je zag in de reportage, die zijn eigenlijk in de minderheid. Je gaat niet zo vaak politici zien die zich uitspreken tegen de oud-president. En de reden is gewoon omdat die oud-president nog steeds heel veel mensen aanspreekt. Dat zag je ook in de voorverkiezingen. 9 op de 10 van de kandidaten die hij steunde, hebben hun voorverkiezing gewonnen. Dus het is gewoon een soort van gouden ticket Trump steunen richting verkiezingsoverwinning. In het begin waren er nog een beetje kritieken die je hoorde, onder andere van Mitch McConnell, de leider van de Republikeinen in de Senaat, die een beetje bezorgd was omwille van de kwaliteit van sommige van de Republikeinse kandidaten, omdat vele van hen geen politieke ervaring hebben, dat hij dus niet wist wat hij ermee aan kon in de Senaat of in het Huis dan eventueel. Maar op dit moment zijn de rangen opnieuw volop gesloten en staat de Republikeinse partij achter zijn kandidaten. Wat zou er eigenlijk veranderen als de Republikeinen daadwerkelijk in het Huis en de Senaat de meerderheid halen? Wel, dat is in de eerste plaats een probleem voor president Biden, want dan wordt hij een zogezegde lame duck, een president zonder echte macht. Want ja, oké, je hebt wat macht als president, maar je hebt pas echte macht als je dat Huis en de Senaat achter je hebt. Pas dan kan je sterke wetten goedkeuren. En nu zal hij gewoon zijn prioriteiten die hij zou hebben als president er niet meer doorkrijgen. Hij kan wel nog regeren per decreet, maar dat is niet zo sterk als een wet die goedgekeurd is door het Huis en de Senaat. Dat kan teruggedraaid worden door de volgende president bijvoorbeeld. En dan is het ook een beetje afwachten voor de rest van de wereld. Welke invloed zal dat hebben op het internationale beleid? Vooral dan bijvoorbeeld de oorlog in Oekraïne. Zal daar wat veranderen? Er was heel veel eensgezindheid in het begin van die oorlog over de vele steun die daarheen gegaan is. Maar nu hebben we president Trump al horen zeggen, dus ex-president Trump horen zeggen, dat hij toch vindt dat daar heel veel geld naartoe gaat. En of het niet beter zou zijn als Europa zelf wat meer betaalt in plaats van de VS. En dan zijn er nog bezorgdheden over de Republikeinen die eventueel hun agenda zullen willen doorduwen als zij de macht hebben. Bijvoorbeeld strengere abortuswetten door het congres jagen. Maar dan is er wel nog steeds de president die een vetorecht heeft. En Biden heeft al gezegd dat als er bijvoorbeeld zo'n wet zou komen over abortus, dat hij absoluut dat vetorecht zal gebruiken. Je noemde hem al even. Ex-president Trump heeft zichzelf weer op het voorplan gewerkt. Zou dan toch een gooi opnieuw willen doen naar het presidentschap? Is dat intussen al officieel en bevestigd?
officieel en bevestigd niet, maar laat ons zeggen dat de geruchten steeds sterker worden en Trump voedt dat ook zelf. Tijdens deze campagne was hij heel vaak aanwezig op campagnes van de kandidaten en iedere keer deed hij er een schepje bovenop. Tot gisteren zei hij op 15 november komt er een grote aankondiging. Ja, en dan gaat iedereen ervan uit. 15 november kondigt hij zijn kandidatuur aan voor 2024. Oké, maar eerst maar afwachten wat de uitslag van de verkiezing is vandaag. Dankjewel, Thomas de Graeve. Asielzoekers die de nacht op straat doorbrengen, ook gezinnen met kinderen, mensen die verdrinken in de Middellandse Zee, EU-landen die naar elkaar wijzen en naar Europa dat tekortschiet. Er woedt niet alleen in ons land een debat over het toenemend aantal asielaanvragen, maar ook in veel andere EU-landen. Bram van de Putten. Finally did it. Yes, we go to Italy. Vreugde gisteren op de Rise Above. Na dagenlang ronddobberen krijgen 89 migranten groen licht om aan land te gaan in Italië. Meer dan 200 anderen zitten nog altijd vast. De houding van de Italiaanse regering zet het migratiedebat in Europa weer op scherp. Per il caso migranti, giornata di tensione nel porto di Catania dove sono ormeggiate le 2 navi ONG. I comandanti rifiutano di salpare senza prima aver completato lo sbarco. 6 925 depuis début août. Énième record de traversée de migrants dans la Manche. Impossible maîtrise de cette réalité. The number of people detected arriving by small boats has more than doubled from nearly 6,000 in the first half of 2021 to over 12,700. Van januari tot oktober dit jaar zijn al meer dan 228.000 migranten illegaal Europa binnengekomen. Een stijging van 70% in vergelijking met vorig jaar en het hoogste aantal sinds 2016. Steeds meer Europese landen voelen de asiel- en migratiedruk weer stijgen en er zijn vaak te weinig opvangplaatsen. Es fehlt landesweit an Unterkünften. Der Grund? Zum einen die Menschen, die aus der Ukraine vor dem Krieg flüchten. Zum anderen aber kommen auch wieder deutlich mehr Menschen aus Syrien oder Afghanistan, die Asyl in Deutschland suchen. Het is al jaren de Achilleshiel van de Nederlandse politiek, het asielbeleid. Ook nu weer is het dit onderwerp dat een crisissfeer veroorzaakt in Den Haag. De crisis rond de opvang van asielzoekers in ons land wordt alsmaar groter. De overheidsdienst die instaat voor de opvang, Fit Asiel, heeft al een jaar lang te weinig plaats om iedereen een bed te geven. U slaapt op straat of waar brengt u de nacht? Ja, ik slaap op straat. En dat is al een maand dat u hier slaapt? Ja. Soms ik ga vriend en was maken. Drops, was maken en dan straat staan. Begin augustus stond de teller al op bijna 500.000 asielaanvragen in de EU. In ons land gaat het om 19.000 aanvragen. Duitsland staat bovenaan met 114.000 asielaanvragen. In Oostenrijk zijn het er meer dan 40.000. Nederland heeft zo'n 17.000 aanvragen. En in Denemarken, met een strenger migratiebeleid, staat de teller op 3.400. Bijna 6 keer minder dan in België. Ça, c'est pas acceptable. Pour nous, comme citoyens, moi, je suis belge. En fait, j'habite ici depuis 25 ans. Regarde, est-ce que c'est normal? On est dans 2022 maintenant. Et l'autre côté, vous passez de l'autre côté, il y a les gens comme des sardines. Tac, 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 tac. Ylva Johansson, welcome. You're the European Commissioner for Home Affairs. You work in Brussels. Do you ever come across people standing in line for an asylum application or wandering through the streets to find shelter? No, I have not seen it here in Brussels, actually, but I know it exists and I know it's a problem. And of course, I've seen it also in other member states. Mm-hmm. It's become quite a visible problem or matter lately. Figures are going up, as we just have shown. How come? What's the reason for that? I think there are different reasons. Of course, it's after the pandemic, it's possible to travel again. But what we see now, in one hand, we have all the Ukrainian refugees that are fleeing the war, that we are now giving shelter to more than 4 million Ukrainian refugees. On the other hand, we also see along other routes quite a number of migrants that are
probably not in need of international protection, but just looking for better opportunities, better lives. Coming from? From example, from Bangladesh, from Cuba, from India, from Burundi, from Tunisia, from Egypt. And of course, this is not a solution. So that's why we need to prevent the irregular arrivals of those that are not in need of international protection. And this has also been hampered by the COVID pandemic, the returns. Because those that are not eligible for international protection, they need to be returned to their country of origin. And this is really an area where we are stepping up now. Okay, we're going into that in a moment. First, I want to stay with the situation for example, in Brussels, but other European cities as well. What we see, people not being offered a shelter they're entitled to when they apply for asylum. What's the problem there? Why can national governments, local authorities not deal with that? Is it a lack of initiative, or is it because of the sheer number of people applying? I think there is a combination. We see that member states need to invest in capacity building, and that's why we are providing a lot of funding for that to member states, but we are also helping with the processing of the asylum applications. Still, people, families with children are sleeping in the streets, even in Brussels. This is the responsibility for member states to actually provide this, and we are supporting it, but also bringing equipment and funding for member states to do that. So there's no excuse, is what you're saying? There are difficult situations, of course, and I must say that it's important to have a comprehensive view, that we do not only look at those that are already here. Of course, they need shelter and they need a proper facilities, but it's also important to make sure that we do also protect our borders and that we are clear to people that it's not an opportunity to come here irregularly just because you would like to seek for a better future for yourself or your family. Before we go into that, I would like to show you some comments by former and current ministers of asylum and migration of our country of Belgium. Je moet je grenzen beschermen. Hè. Dus Europa, een land zonder grens is geen land. Europese Unie zonder grens is geen Unie. De analyse is dat het Europese migratiebeleid vandaag faalt. En dat klopt. Maak eens eigenlijk een beslissing en kies voor het Australische model. Onze tijd is bijna op. 100 keer zeggen. En het Europese asiel- en migratiepact, waar al zo lang over gesproken wordt, moet er zo snel mogelijk komen, want dat zorgt voor sterkere buitengrenzen. Ik heb ook daar gepleit voor een hervorming van dat Europese migratiesysteem en dat Dublin-systeem waarnaar hij heeft verwezen. De enige weg vooruit is volgens mij de Europese. Het Europees migratiebeleid trekt op niks. Je moet zorgen voor screening aan de buitengrens. Als je niet ervoor zorgt dat het migratieprobleem opgelost raakt au fond, dan is er geen Europese Unie meer en geen Schengenzone binnen dit en 5 jaar. Commissioner Johansson, what they're saying is the European migration and asylum policy is a failure. That is partly right, actually, and that's why I proposed a new pact on migration and asylum, because we urgently need a more Europeanized system. We need to work together to better manage migration, and we need to better protect our external border and to have processes and registration already at the borders, but also to work better with third countries on the readmission, for example, but also to fight the smugglers. So this is what we are working on right now, and both Sami and Nicole are really Sami before and now Nicole's taking a very active part in the negotiations in the Council. So we are making quite a big progress now. So I think that we will have the new legislation in all the parts in place before the end of this mandate. It would mean during the Belgian presidency. Yeah, but that is when exactly? When are we talking then? 23, 24? Yeah, I think we will have it in place in 2024 during the Belgian presidency. It will be the possibility to conclude it. So, of course, that is not for the urgent situation, but it's important that we also work on the legislative proposals, because in the long run... But what would that mean in practice then? Are you going to reinforce border protection, as it's called,
more pushbacks, officialized pushbacks? Because Frontex has been heavily criticized for that. Yeah, but Frontex are not doing the pushbacks, I must say. And Frontex are protecting the borders together with member states. Yeah, but an Olaf report has stated that they have are complicit in human rights violations in that regard. It's not correct that there is any Olaf report saying that Frontex are taking part in pushbacks. That has actually not been proven. Okay, condoning it to an extent. So, but what is important that first, people that come to our external borders, they have to be registered, and if they are not in need of international protection, then they should have a quick process already at the border and a return decision. And that's why we also need to work with the third countries to prevent people of coming when they are not in need of international protection, and also to be returned quickly if they not have the right to stay. Third countries like Libya, for example. No, Libya is not that kind of country. And we don't have Libyans coming, actually, so that is not a nationality that is arriving here. But then those that are in need of international protection, the refugees, then of course we need to have a fair system of supporting member states so that we should not have a few member states taking the whole burden, that we need a mandatory solidarity mechanism. Okay, and that idea exists since 2015, 2016, still is not in place. No, it's not in place, but that's now, during the Czech presidency, they have been quite successful in the negotiations. So hopefully we'll have the endorsement of the solidarity part of the proposal already on the next council. And we have already, during the French presidency, a provisional agreement that is working right now, that are doing the relocation. So voluntarily, not mandatory. Yeah, this is voluntary on the pilot, so to say, but in the legislation, my proposal is to have the solidarity mechanism mandatory, and that is actually supported by more or less all the member states. So I think that will be the outcome, actually. Yeah, but Hungary, will they accept it? And do you need a unanimous support for that? No, we don't need unanimous support. According to the treaty, we take this decision with qualified majority, and Council have already taken several of those steps with qualified majority, and now they do it step by step. So we are in a... When I inherited this responsibility 3 years ago, there was really a blocked situation on the migration policy, and there was so much drama queens, I should say, there, trying to put everything like very strong words. And I try to manage migration. It's not the only problem or challenge that we need to manage. It's not the only one where we have different views, but it's also, like many other challenges, something that we can manage if we work together. And I think we have shown that with Ukrainian refugees. So now we are on track with a step-by-step approach, with having adopted many of the proposals, but not all of them yet. So this way it's necessary to continue to have a clear and Europeanized system for the migration management. The question is, will you still have enough time, supposing that it will be implemented the way you intend to? Because in the meantime, what people see is people in the street, in the cities, people roaming the streets, people who may or may not be granted status to stay. The situation is quite acute. Yes. What can Europe mean here and now? So so these are two tracks. We have to do both. We have to do the legislative track, and that is not the very quick one, but it's making progress, and that is important because it's been blocked for many, many years. The second is that we need to deal with the acute situation. So that's why we are supporting member states with the reception capacity that is necessary. That's why I am working closely together with third countries to fight the smugglers, for example, along the Western Balkan routes, where we have now launched a new operational partnership on fighting smuggling. For example, with preventing the arrivals, like now we have very few sub-Saharans arriving
thanks to good cooperation with Niger. We have less arrivals via Morocco, thanks to good cooperation with Morocco. We have recently seen a lot of Bangladeshis arriving. Tomorrow I will go to Bangladesh to reinforce the cooperation with Bangladesh on the returns of the Bangladeshis that are not eligible to stay in the European Union. So this is how we need to work all the time together to manage the situation, but that could not be instead of making progress on the legislative process, because that's also necessary. It's a two-tier approach. It's a two-tier, yes. Okay. Ylva Johansson, thank you for being our guest. Thank you. Wilferdi is overleden. Hij was 95. Wilferdi was een Vlaamse zanger die smartlappen en poëzie zong, die de Kleinkust in Vlaanderen uitvond en die als eerste bekende Vlaming op televisie vertelde dat hij homoseksueel was. In 1970 was dat zonder meer ongehoord en ongezien. En vooral niet zonder betekenis. Dirk van Zundert. Homoseksualiteit was in mijn kindertijd niet gekend, maar het was er. Ze spraken alleen van Jeannette. Daar spraken ze over. Misschien heeft u het al gehoord. Op 95-jarige leeftijd is mijn goede vriend Wilferdi gestorven. Koen Crucke, zelf ook zanger en zelf ook homo, op een namiddagshow in Kortenberg. Hij was een goede vriend van Wilferdi en kreeg vorige week nog een mail van hem. Hij had ook in het hospitaal gelegen en hij was ziek geweest, hartklachten en zo. En ik kon al een beetje tussen de regels lezen van... Ik denk dat het ook niet zo lang meer gaat duren. En heel raar, 2 dagen geleden had ik het voorgevoel van... Jongens, het gaat van de week gebeuren. Dat is heel raar, hè? U die verwijt, wat zijn ze abnormaal? Want zij verkiezen eigen sekse. Wilferdi was voor Crucke lang geleden al geen onbekende meer. Ze woonden allebei lange tijd in Ledenberg in Gent. En hij woonde een paar straten verder, maar ik zag hem elke zondag in de mis op het Kerkplein aan Ledenberg. En ja, hij zat altijd natuurlijk... Men zag wel, er is iets, want hij had altijd gele kousjes aan of witte kousjes, altijd kleurrijke kousjes. Dus iedereen wist wel iets, maar hij kon er niet meer naar buiten komen. En dat heeft voor hem eigenlijk een grote bevrijding geweest, als hij het kunnen zeggen heeft eigenlijk. Hij deed dat in 1970 in een jeugdprogramma van de toenmalige BRT. Ik heb het eerst gezegd aan mijn vrienden, kennissen, en dan pas aan mijn moeder. Omdat ik weet dat het heel moeilijk is voor een moeder om dat te verwerken. Eerst te aanvaarden en te verwerken. En nu zeg ik het gewoon aan het publiek. Keek daar echt ook naar op. En ik moet zeggen, ik ook, want ik heb dat dan met hem er vaak over gehad. En hij zei tegen mij, Koen, je moet dat niet verzwijgen, je moet daarmee naar buiten komen. Oké, kost het een beetje werk en kost het een beetje moeite. Er is een steen van uw hart die weg is. En die raad heeft mij ook gegeven en dan heb ik ook natuurlijk daar ook niet meer over gezwegen. En ik denk, de Hollyby-gemeenschap heeft daar zeer veel aan gehad. Het publiek in Kortenberg, waaronder zeker generatiegenoten van Wilferdi, kijkt nu met bewondering naar wat Wilferdi meer dan 50 jaar geleden gedurfd heeft. Dat een moedige man was. Toen, in die tijd, zeker en vast. Ja, het was 1970, hè? Ja, toen zeker, hè. Je kunt dat niet meer vergelijken met nu, maar in die tijd, zeker en vast. Dat was een moedige man. Maar op dat moment waren er nog bepaalde mannen die ook zeiden... Ja, ik denk dat hij wel een klein beetje het voorbeeld gegeven heeft voor te zeggen. Ik moet op een bepaald moment toch zeggen dat ik... Ja, heeft een moed gedaan, bijeengeraapt voor... Ik vind dat prachtig dat hij dat gedaan heeft. Hij was een van de eerste artiesten die er voor buiten kwam. Hè. Hij kwam uit de kast. Hè. Ja, maar ja, kom. Dat is... ja. Ik geloof niet dat ik het zou durven. De reacties van het publiek algemeen waren fantastisch positief. Het waren alleen dus de mensen die het voor het zeggen hadden, die mij moesten engageren, die toen hypocrietisch deden en die dus zeiden van ja, nu moeten we toch even wachten om zo'n man in onze zaal te halen in die tijd. Ik heb je weer ontmoet, Christine. Een baanbreker was hij dus, Wilferdi, maar het werk is nog steeds niet af. De tijden zijn veranderd, maar we zijn er absoluut nog niet.
Ik heb het daar ook vaak met hem over gehad. We zijn er absoluut nog niet. Het moet nog... Er moet nog veel gebeuren, er is nog veel discussies over, maar mensen moeten het ook nog accepteren. Het is altijd goed van, ja, mijn gebuur, zijn zoon is homoseksueel, of ik ken die persoon niet daar, maar als de zoon of de dochter het komt zeggen thuis, dan zijn er nog altijd grote problemen. We hadden geen geluk, mijn vriend, want onze liefdesbanden... Wilfredi is altijd trouw gebleven aan zijn keuze van 50 jaar geleden. We staan met lege handen. Maar moest dat dus het geval zijn dat ik er publiek door verlies, dan zou ik denken aan de woorden van André Gide, waar ik volledig mee instem. Het is beter gehaat te worden om wat men is, dan geliefd te worden om wat men niet is. Mooie woorden. Dit was Terzake. Heel fijn dat u keek. Het is tijd nu voor de afspraak met Farah. Mooie avond nog.